Zet Steve Plus voor u neer, bij voorkeur op een tafel. Neem de kous met de hak naar u toegericht en sla de boord van de kous om voor een goede grip. Leg de kous in de aantrekkoker en schuif de boord eerst aan de achterkant over de aantrekkoker en trek de kous naar beneden. Trek de speciale Steve aantrekhandschoenen aan voor een maximale grip. Plaats uw handen om de instapkoker en stroop de kous gelijkmatig op tot de hak van de kous voor de helft over de rand van de instapkoker zit. Controleer of de hak van de kous in het midden zit. Indien u uw voet niet goed kunt strekken, dient u de handvaten op de laagste stand in te stellen. Neem plaats op een lage stoel. Nu kunt u de Steve Plus zeer ver kantelen. Steek de voet volledig in de kous en trek met rustige heen en weergaande bewegingen de Steve Plus langs uw been omhoog. De kous kan zo rustig om uw been afrollen en rekt niet te veel uit. Zet Steve Plus weg en wrijf de kous op de juiste plek zonder plooien.